De krachtigste draagbare airconditioner is nu beschikbaar. Met geavanceerde TurboFlow-technologie koelt hij sneller, efficiënter en tegen een fractie van de kosten van een traditionele airco. Je kunt hem eenvoudig naar elke kamer verplaatsen zonder installatie. Splitmax is geschikt voor zowel warme als koude klimaten. Perfect voor zomer en winter. Met de configureerbare afstandsbediening en meer dan 10 modi pas je hem volledig aan jouw behoeften aan. Profiteer nu van 50% korting en gratis levering. Bestel vandaag nog.